Usted, hermano, que nos diga su evangelisación y todo eso. Broeder Rafael willen we vragen om zichzelf te presenteren en over zijn evangelisatiewerk. Hermanos, Dios les bendiga. God mogen jullie zegenen. Mi nombre es Rafael Díaz. Zijn naam is Rafael Díaz. Tengo un canal que se llama Apología Adventista en YouTube. Hij heeft een zender op YouTube, een kanaal op YouTube die heet Apologia Adventista. Más que todo es un ministerio de apoyo a la Iglesia Adventista. Het is merendeel een steun voor de Adventistische ministerie. Apoyamos a la Iglesia Adventista en todo. Wij steunen de Adventistische kerk in alles. Así que para mí es un privilegio estar aquí con ustedes. Voor hem is het een privilege om hier te zijn. Para estudiar la palabra de nuestro Dios. Om het woord van God te bestuderen. Antes de iniciar queremos orar para que Dios nos dirija. Digamos de rodillas. Voordat we gaan beginnen, gaan we op onze knieën om te bidden. Bendito Señor que estás en el cielo. Lieve Vader die in de hemel zijt. Santificado sea tu nombre. Uw naam zij geheiligd. Te damos gracias porque nos permite reunirnos. We danken u dat u ons laat hier bij elkaar komen. Para estudiar tu santa palabra. Om uw woord te bestuderen. Bendice tu siervo. Zegen uw dienstknecht. Y bendice tu pueblo que va a escuchar tu palabra. En zegen uw volk dat uw woord gaat beluisteren. Guíanos a toda verdad. Begeleid ons naar alle waarheid. Y quédate con nosotros. En blijf met ieder van ons. A través de la presencia del Espíritu Santo. Door middel van de Heilige Geest. Te lo suplicamos. Wij vragen dit. En el nombre de Jesús. Amén. In de naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Hermanos, como todos saben, me gusta estudiar la Biblia. Mijn geliefde broeder en zusters, zoals jullie allemaal weten, ik hou van het bestuderen van het woord. Lo que yo doy son clases de Biblia. Hij geeft zijn Bijbelstudies. No sermoneo a nadie, sino que estudiamos la Biblia. Ik kom hier niet om te prediken, maar dat wij hier allemaal samen Bijbelstudie gaan bestuderen. Así que en esta hora vamos a tener una clase. Dus op dit moment gaan we een Bijbelles. Quiero que hablemos acerca del remanente y la misión. Ik wil met jullie bespreken over het kleine groep en de overblijfsel en missie. Vamos a ver que como iglesia tenemos una misión. We zullen zien dat wij als kerk hebben we een missie. Ahora, para iniciar queremos saber qué significa la palabra remanente. Om te beginnen moeten we weten wat betekent het woord overblijfsel. La palabra remanente proviene del hebreo. Het woord overblijfsel komt van het woord Hebreeuws. Cha'ar. Zoals de broeder heeft genoemd. Del hebreo cha'ar. Van het woord cha'ar. Que significa lo que queda o el sobrante. Dat betekent wat overblijft of de rest. Por ejemplo, cuando un sastre hace un vestido, lo que sobra de tela, a eso se le llama remanente. Dus net als een kledenmaker, wat maakt de kleding, wat blijft, dat noemen we overblijfsel. La Biblia usa el término remanente. Bijbel gebruikt het woord overblijfsel. Para referirse al pueblo de Dios fiel. Om aan te duiden aan het volk van God die trouw is aan hem. O sea que remanente no es cualquier persona. Dus het overblijfsel is niet zomaar iemand. Cuando en la Biblia se usa la palabra remanente se refiere a alguien que es fiel. Dus wanneer de Bijbel gebruikt het woord overblijfsel, hij refereert zich aan iemand die trouw is. Siempre en la Biblia vamos a ver que la palabra remanente se usa. Als we de Bijbel bestuderen, gaan we zien voor wat wordt het woord overblijfsel gebruikt. Para referirse al pueblo de Dios fiel que queda fiel en medio de una apostasía. Dat woord overblijfsel wordt gerefereerd aan het volk van God die trouw blijft te midden van de apostasie. Inclusive la palabra remanente también se usa Inclusief het woord overblijfsel wordt gebruikt
Cuando sucede un cataclismo, la persona que queda viva es el remanente. Wanneer ¿qué es cataclismo, hermanito? Cataclismo, podemos decir un desastre natural, un terremoto. Oké, het is een soort geestelijke aardbeving. Als het gebeurt, dan blijft de overblijfsel staande en trouw. Un cataclismo podemos decir de que es cuando viene una destrucción, ya sea por un terremoto, por un maremoto o por cualquier plaga. Oké. Wat de broer zegt, verwoesting. Wat een verwoesting komt, dan blijft het wat de rest, overblijfsel. Dat is het woord verwoesting. Eso que queda fiel se llama remanente. Dus degene die trouw blijven, noemen we overblijfsel. Ahora, voy a usar 3 citas bíblicas para demostrarlo. Oké, ¿En qué contexto se usa la palabra remanente en la Biblia? Broeder gaat 3 Bijbelteksten gebruiken met het woord overblijfsel. Vamos a leer primero 2 Reyes 19:31. We gaan 2 Koningen 19:31 lezen. Noten el contexto de la palabra remanente. Laten we het context van het woord remanent lezen. Leamos 2 Reyes 19:31. Laten we 2 Koningen 19:31 lezen. Cuando le encuentren dicen amén. Wanneer jullie het vinden, zeg amen. 2 Reyes 19:31. 2 Koningen 19 vers 31. Leamos. Laten we lezen. Porque saldrá de Jerusalén remanente Want van Jeruzalem zal het overblijfsel uitgaan. del monte de Sión los que se salven. En het ontkomene van de berg Sion. Noten que remanente no es cualquier persona, sino Dus- que ¿quiénes son? Los que se salven. Dus hier lezen we dat de overblijfsel is niet zomaar iemand. Maar dat zijn degenen die gered worden. Y sigue diciendo la cita. El celo de Jehová de los ejércitos hará esto. De ijver van den Heere der herscharen zal dit doen. Noten que el remanente son los hijos de Dios fieles. Dus de overblijfsel zijn de trouwe kinderen van God. Leamos también Nehemías 1:3. Laten we ook Nehemia 3:1 lezen. Nehemías capítulo 1 versículo 3. Nehemia 1 vers 3. Aquí se usa también la palabra remanente y noten el contexto. Dit wordt ook gebruikt. Espera un momentico. Nehemías 1:3. Nehemia 1. ¿Le encontraron, hermanos? Hebben jullie allemaal gevonden? Nehemia 1:3. Ja, Nehemías amen. 1:3. Ja, Vaya, leamos todo junto. laten we met z'n allen lezen. Y me dijeron, el remanente, los que quedaron de la cautividad. Noten, ahí está la palabra quedar, lo que queda. Zij zeiden tegen mij, de overgeblevenen, dus de overblijfsel, die uit de gevangenschap daar in het gewest zijn overgebleven. Dus we zien het woord overgebleven. Y me dijeron, el remanente, los que quedaron en la cautividad, allí en la provincia está en gran mal y afrenta. Y el Verkeren in grote ellende en in smaad. Y el muro de Jerusalén derribado y sus puertas quemadas a fuego. In de muren van Jeruzalem zijn brechten geslagen en zijn poorten zijn met vuur verbrand. Pero noten que la palabra remanente se usa aquello que queda fiel, lo que queda. Dus we zien hier dat het woord overblijfsel zijn degenen die trouw blijven. Leamos también Génesis 7:23. Laten we Genesis 7:23 lezen. Inclusive el diluvio fue un cataclismo. Zelf in de tijd van de overvloed was ook een verwoesting geweest.
Cataclismo podemos decir de que es lo mismo que terremoto, un desastre, pero estamos hablando de un desastre global. Dus verwoesting is net als aardbevingen allemaal. We spreken hier door een globale verwoesting. Por eso es que el diluvio podemos decir de que fue un cataclismo porque devastó todo el planeta Tierra. Omdat we kunnen zeggen dat de, hoe heet het weer? Zondvloed, sorry. Zondvloed was een verwoesting. Leamos Génesis 7:23. Laten we Genesis 7 vers 23 lezen. Génesis 7:23. Genesis 7, 23. Y vamos a ver de que el remanente aquí en el diluvio fue Noé y los que estaban con él. En we gaan hierin lezen dat de overblijfsel was Noah en degene die over zijn gebleven. Leamos. Laten we lezen. Así fue destruido todo ser que vivía sobre la faz de la tierra. Zo verdelgde hij alles wat bestond, wat op de aardbodem was. Desde el hombre hasta la bestia y los reptiles. Van de mens tot dier, tot kruipende dieren en vogels in de lucht. Y las aves del cielo y fueron raídos de la tierra. Verdelgd werden zij van de aarde. Y quedó solamente Noé y los que con él estaban en el arca. Alleen Noach bleef over en wat met hem in de ark was. Esa palabra quedó, yo estoy leyendo la Biblia Reina Valera 60, no sé cuál Biblia tienen ustedes. Het woord bleef, broeder, is in de Spaanse versie aan het lezen van de Reina Valera, Como dice 1960. La Biblia suya, ¿cómo dice? Hoe zeg het in je eigen taal? Quedó. Ook? Bleef. Bleef, het woord bleef. Si ustedes tienen duda, hoy con la tecnología podemos descargar una concordancia Strong. Hay una aplicación. Tegenwoordig kunnen we met de technologie de concordantie Strong kunnen opladen. Por ejemplo, pueden buscar allí y van a ver que la palabra quedar es sha'ar. Dus het woord bleef in de concordantie is sha'ar. Por ejemplo, yo recomiendo esta Biblia está gratis. Esta aplicación trae 100 Biblias gratis, 44 comentarios gratis y 44 diccionarios gratis para regaladito. Dus deze applicatie dat ik wil Se jullie... llama My Bible. My Bible, jullie kunnen downloaden. Heb je heel veel bijbelsoorten en veel bijbelcommentaren allemaal. Por ejemplo, aquí está, ¿ve? La palabra remanente es, aquí el diccionario dice que es sha'ar. Dus het woord overblijfsel in de taal wat hij zei is shahar. Is Hebreo? Sha'ar es hebreo. Ja, Hebreeuws is shahar. Remanente es lo que queda fiel, como les dije. Dus overblijfsel is wat trouw blijft, kunnen we zeggen. Aquí vemos de que cuando vino el cataclismo, el diluvio, solamente Noé quedó como remanente y los que estaban con él. Dus toen de verwoesting kwam, net als we hebben gelezen in Genesis, dat was Noah de overblijfsel. ¿Por qué es importante que comprendamos el concepto de remanente? Omdat het heel belangrijk is om het concept van de overblijfsel te kunnen begrijpen. Waarom? Ja. Waarom het belangrijk is om te begrijpen? Porque muchas veces creemos de que solamente por pertenecer a la iglesia ya está todo. Omdat vaak denken wij, omdat wij binnen de kerk komen, is alles daar. Porque yo puedo pertenecer a la iglesia y estar perdido. Omdat ik kan behoren tot de kerk, maar toch verloren zijn. O sea, remanente es lo que es fiel. Dus overblijfsel is wat trouw is. Ahora vamos a ver de que en el tiempo del fin Dios también tendrá un remanente. Dus we gaan nu zien dat aan de eindtijd gaat God ook een overblijfsel hebben. Y el diablo le va a hacer la guerra a este remanente. En de duivel zal de oorlog voeren tegen deze overblijfsel. Ahora, ¿dónde dice la Biblia eso? Waar zegt dat de Bijbel? Apocalipsis 12:17. Openbaring 12:17. Leamos Apocalipsis 12:17. Laten we Openbaring 12:17 lezen. Noten cómo se menciona aquí la palabra remanente, pero aquí la palabra remanente es del griego
Oké, laten we hier zien. Het woord overblijfsel in het Grieks. Zeg het anders. Apocalipsis 12:17, leamos. Espera un momentico, hermanito, no te vayas rápido. Openbaring. Openbaring 12. Kan daar ook op tv lezen. En zelfs met het beeld. Alba, Hm? je hebt het op beeld. Oké, ja. Apocalipsis 12:17. Ja, Openbaring 12, 17 zegt. Papiamento holandés. En español y holandés. Ah, ok. Mm. Apocalipsis 12:17, leámoslo. Laten we lezen. Entonces el dragón se llenó de ira contra la mujer En de draak werd boos op de vrouw. y se fue a hacer guerra contra el resto de la descendencia de ella. En ging heen om oorlog te voeren tegen de overigen. ¿Qué palabra es resto aquí? La palabra resto, ¿dónde está aquí? Overigen. Dat is, hier is het woord overigen, overblijfsel. Ja, overigen. Entonces, esa palabra Deze woord, en el overigen. griego es resto, pero aquí estamos hablando que holandés. Sí. Vaya, si ustedes tienen duda, van a un diccionario y saben que la palabra ahí resto es griego. Porque Oké. hebreo es cha'ar, pero estamos viendo aquí griego. Nu, als jullie twijfel hebben, kunnen jullie in het Griekse gaan opzoeken, omdat in Hebreeuws is tjahar, maar in het Griekse woord is resten. Ahora, Overigen. Resto. en el griego es otra palabra. Maar in het Grieks is een ander woord. Es loipos. Loipoi, algo así se pronuncia, loipoi. Loipoi, zoals die broeder het zegt. Ahora, ¿qué significa la palabra loipoi en griego? Significa el sobrante, el resto, lo que queda. Oké, wat betekent dat woord in het Grieks? Het betekent in het Grieks het rest, wat overblijft. Pero noten que este resto, este sobrante, ¿cuál es la característica? Laten we, wat is de karakteristiek Kenmerken. ja, van deze woord? Ja. Dice los que guardan los mandamientos de Dios y tienen el testimonio de Jesucristo. Degene die het woord van God, die geboden van God in acht nemen en het getuigenis van Jezus Christus hebben. Ahora la pregunta es, ¿será que todos en la iglesia guardamos los mandamientos? Het vraag is, iedereen in de kerk bewaren we allemaal de geboden van God? Claro que no. Dat is niet zo. Ahora, el diablo ha lanzado un ataque feroz contra los mandamientos de Dios. De duivel heeft een aanval, een grote aanval tegen de geboden van God. Díganme ustedes, hermanos, algunas formas o algunos ejemplos como el diablo ha atacado los mandamientos de Dios. Broer en zuster, kunnen jullie mij vertellen hoe heeft de duivel een aanval gedaan tegen de geboden van God? Kunnen jullie voorbeelden geven? ¿Alguien me puede decir algún ejemplo cómo el diablo ataca los mandamientos de Dios hoy en la actualidad? En de dag van vandaag, hoe valt de duivel de geboden van God? ¿Algún hermano quiere decir? Wil iemand dat zeggen? El día de descansar, ¿cómo se dice? El día sábado para el domingo? De Ja, de zuster zegt van El de... día de respuesta. ¿Y a Ya. quién usó el diablo? Al papado. El papado, Daniel 7:25. Pero hoy en día, ¿cómo el diablo ataca los mandamientos de Dios? Maar oké, die zuster heeft gezegd over de Sabbat, van Sabbat naar zondag. Maar vandaag, de dag van vandaag, hoe valt de duivel de geboden tegen? Ja, zuster? Que fueron abolidos. Así es. ¿El qué? Así es Niet meer geldig zijn. Oh, dat de geboden van God waren Niet meer geldig zijn. niet meer geldig, ja. la mayoría de iglesias evangélicas se dicen que la ley quedó clavada. De meeste evangelische kerken, of Pinksterige kerken, zeggen dat de 10 geboden of de geboden van God zijn allemaal vergelden. Dat bestaat niet meer. ¿Qué otro argumento Ze zijn usan? gekruisigd. Hay muchos argumentos que usan. Er zijn heel veel argumenten die ze gebruiken. También dicen estamos bajo la gracia, no bajo la ley. Ze zeggen, ja, we zijn onder de genade, niet onder de geboden, of onder de wetten. Y, que era una sombra, dicen.
Y también dicen, ley de Moisés era ley de Moisés. Dus, ze zeggen ja, dat waren Mozes wetten. También dicen, Cristo es nuestro reposo hoy, dice. Ze zeggen ja, Jezus is onze rust. Estamos en el nuevo pacto, dice, We zijn een nieuwe verbond. que era la ley de los judíos. Ja, hij was de koning van de Joden. Ahora, es importante comprender, hermanos, que muchas iglesias evangélicas Het is heel belangrijk om te begrijpen dat heel veel Pinkstergemeentes desconocen estas verdades. weten ze niet van deze waarheden. Por eso, hermanos, y escuchen lo que les voy a decir. Daarom, mijn geliefde broeders, en luister goed wat ik ga zeggen. Hay una apostasía silenciosa. Er is een stille apostasie. Por ejemplo, ¿cuál es la apostasía ruidosa? La apostasía ruidosa en la iglesia, ¿cuál es? Welke is de lawaaierige, de apostasie die lawaai maakt in de kerk op dit moment? Un ejemplo de apostasía ruidosa. Geef een voorbeeld. Es cuando en la iglesia se baila, Bijvoorbeeld in de Adventistische kerk wordt er gedanst. es cuando las hermanas van con minifaldas y todas maquilladas a la iglesia. Dus de zuster die met een mini rok, een mini jurk gaat en helemaal gemake-up. Cuando en lugar de cantar alabanzas que agradan a Dios, se introducen ritmos como el pop rock. In plaats van liederen te zingen van God, dan komen ze met liederen met een poprock ritme. Cuando se ordenan mujeres como pastoras en la iglesia, que es alguna creencia que carece de fundamento bíblico. Ja. Bijvoorbeeld als vrouwen die worden ingezegend als predikanten. Ahora, esa es una apostasía que hace ruido, que Dat is een afvalligheid van dat lawaai maakt. ahora, cuando digo una apostasía que hace ruido, inmediatamente se detecta. Dus O sea, y sabemos que está mal eso, ¿va? oké, als wij een afval... Ja, als wij de afval detecteren, dan weten we. Pero hay una apostasía silenciosa. ¿Saben cuál es la apostasía silenciosa? Weet je wat is de stille afval? Y esa apostasía podemos estar cometiendo nosotros. Y no nos En damos dat cuenta. afval kunnen we op dit moment, zijn we bezig ermee. ¿Quieren que les diga cuál es la apostasía silenciosa? Willen jullie weten wat is de stille afval? Afvalheid, sorry. Si usted y yo conocemos este mensaje y no lo predicamos y lo callamos, somos apóstatas. Dus jij en ik, we kennen deze boodschap en wij houden onze mond dicht, dan zijn we bezig met afvalligheid. Por ejemplo, cuando se le dice a un predicador, mire hermano, no queremos que estos temas los prediquen en el púlpito porque estos temas dan miedo. Als Zijn wij apostasieën. zeggen tegen predikant, we willen niet dat jij deze soort boodschappen brengt, omdat dat maakt mensen bang, dat is afvalligheid. O que también se diga, hermano, no cite a el espíritu de profecía en el púlpito. Misschien zeggen ze tegen die broeder, citeer geen geest de profetie, dat is ook afvalligheid. O queremos imitar los sermones o la forma de predicar de las iglesias protestantes. Als ze beginnen met de soort prediken net als de andere protestante kerken. Pero según la Biblia, este remanente ha sido levantado con una misión. ¿Cuál es? Maar volgens de Bijbel is deze overblijfsel opgestaan voor een doel. En welk doel is dat? Vamos a ver, hermanos, que la única razón, y ya no hay más, ya no hay una segunda razón. Dus we gaan kijken op dit moment de enige reden. Er is geen tweede reden. Er is La razón por la cual Dios levanta este remanente, ¿cuál es? het reden waarom God deze overblijfsel heeft naar voren geroepen. Es para que este remanente predique un mensaje distintivo. Amen. Hoe mensaje ik? Un mensaje distintivo. Met het doel dat deze overblijfsel met een doelgerichte boodschap te brengen. Ahora, ¿dónde encontramos ese mensaje que este remanente predica? Waar kunnen we vinden deze boodschap dat deze overblijfsel gaat brengen? En los mensajes de los tres, In de boodschap van de 3 engelen. De 3 engelen boodschap. que lo encontramos en Apocalipsis 14, versículos 6 al 11. Dat kunnen we vinden in Openbaring 14, de versen 6 tot 7. O sea, si profundizamos en la Biblia, Als we diep in de Bijbel gaan, este remanente, el tiempo del fin,
guarda los mandamientos y predica un mensaje distintivo. Deze overblijfsel en het eindtijd bewaart de geboden, y qué más, guarda los mandamientos y qué más, Y predica un mensaje distintivo. en En spreek preken, specifieke preek een specifieke boodschap. boodschap. Algo distintivo es de que no se parece a lo común, algo especial. Oké, het is, esa palabra distintivo no la conocemos en holandés. Ja, hij zegt het is een specifieke boodschap dat anders is dan de andere gemeenten. Oké, het is, zoals die zuster zegt, een specifieke boodschap dat anders is dan andere prediken van de gewoon normale kerken, protestanten. La palabra en holandés distintivo, Distintivo, no lo tenemos. Ja, no hay dus, en holandés distintivo. Sí, Algo distinto, sí, eso. Un mensaje específico, distinto. distinto, diferente. distinto. ja, pero no la palabra, no tenemos la palabra. We hebben dat woord niet precies. Este distintivo es como el diminutivo. Distintivo. Oké, Es como una forma de conjugar el verbo distinto. No distintivo. estamos hablando de algo especial que no es común. Het is, ja, het woord in Spaans betekent in het Nederlands het speciale. Helemaal anders. Even kijken. Distintivo. Déjame ver, ¿Qué es distintivo en el diccionario? distintivo. El Estoy diccionario, buscando, el hermano. RAE lo conoce. Onderscheidend. Onderscheidend, por fin lo encontré. Pero Het woord, existe. ja, onderscheidend, ja. Porque si existe en español, es una palabra que tiene que tener traducción en otro idioma. Ja, dank u wel. Ahora, este remanente predica un mensaje distintivo. Dus deze overblijfsel preekt een onderscheidend boodschap. Ahora, pero aquí hay algo interesante, hermanos, y esto suena quizás duro, Er is iets interessants aan dit en misschien klinkt het een beetje hard. este remanente que predica este mensaje de los tres ángeles Deze overblijfsel die drie engelen boodschap prediken, no se mezcla con tradiciones ni doctrinas de Babilonia. hij gaat niet zichzelf vermengen met de wijn van Babylonia. O sea que este Babilón. remanente, y algunas veces uno por decir la verdad se mete en problemas. Weet je wat gebeurt soms? Dat wanneer je de waarheid gaat vertellen, dan kom je in de problemen. Este remanente no sigue tradiciones del catolicismo romano. Deze overblijfsel volgt geen tradities van de katholieke Romeinse kerk. Este remanente no anda celebrando Día de la Madre, Día del Deze- Padre, Deze overblijfsel viert geen dag van de moedersdag of vaderdag. ni tampoco Día del Pastor. Geen predikantendag of dag van de predikant. ¿Por qué razón? Porque son tradiciones del mundo. Waarom? Omdat deze zijn wereldse tradities. Son tradiciones del mundo. Zijn wereldse tradities. Ahora, es lamentable ver, hermanos, de que muchos hermanos aún celebran el Día de los Muertos, Navidad, Semana Santa, que de Santa no tiene nada, yo le llamo Semana Zángana. Oké. Het is heel triest om te zien dat broeders vieren de dag van de doden, kerst, hoe zeg je dat? Pasen. Pasen dat heeft niks te maken met heilig, niks van heilig. Ahora, los mensajes de los tres ángeles los encontramos en el capítulo 14 de Apocalipsis, versículos 6 al 11. Het boodschap van de drie engelen kunnen we vinden in de Openbaring 12, Sí. Openbaring 12. Ahora, pero noten, antes de los mensajes de los tres ángeles están los versículos 4 y 5 de Apocalipsis 14. Ahora, ¿qué hablan esos versículos? Leamos qué hablan esos Oké, versículos. voordat we gaan over de drie engelen boodschap, lezen we in Openbaring 14:4. Apocalipsis 14, versículo 4 al 5. De Openbaring 14, 4 tot 5, wat zegt het dat erover? Está hablando del remanente que predica los mensajes de los tres ángeles, no de lo que practica. Spreekt over de overblijfsel dat de boodschap is aan het prediken. Dice, estos, leamos Apocalipsis 14, versículo 4 al 5. We gaan Openbaring 14, 4 tot en met 5 lezen. Leámoslo.
Laten we lezen. Esto, ¿está hablando de personas? Sí. Spreekt hij over mensen? Ja. Recordemos de que el remanente. Laten we herinneren dat dit gaat over overblijfsel. Estos no tienen las características. Zie. Estos no se contaminaron, dice, ¿con qué? Wat zegt hij? Deze zijn ¿Con niet qué no se bevlekt. contaminaron? Deze zijn niet bevlekt. ¿Qué dice? Mujeres. Con mujeres. Ze zijn niet O sea bevlekt met vrouwen. O sea que solamente hombres se van a salvar. Dus het is alleen mannen die gered zal worden? No. Over wat? Ja. Dus alleen mannen. Saben que las iglesias protestantes dicen de que los 144,000 van a ser solamente hombres. Dus, ¿qué? Así dicen que los 144,000 solamente van a ser hombres que no se casaron. solteros. Sommige mensen zeggen dat die 144.000 zijn de enigen die gered, dat het alleen over mannen gaat. Gracias, Mike. Pero esto es simbólico. Maar dit is symbolisch. Ahora, ¿qué simbolizan mujeres en la Biblia? Wat symboliseren vrouwen in de Bijbel? Simboliza iglesia qué? Apóstata. Symboliseert overgevallige kerken. Cuando dice, Ja, dice- afgevallige kerk. cuando dice no se contaminaron con mujeres, está diciendo que no se mezclaron con qué? Con Wa- apostasía. Wanneer dat ze niet, ze gingen niet mengen met die vrouwen. Wat betekent dat? Otra vez, me lo repite por favor. Cuando dice que no se contaminaron con mujeres, significa que no se mezclaron con apostasía. Dat betekent als ze niet zichzelf vermengden met die vrouwen, betekent dat ze hebben niet met de, Ze zijn niet opgevallen. met de afvalligheid gemengd. Ahora, ¿con cuáles mujeres no se contaminaron? Met welke vrouwen kunnen ze niet zich vermengen? En Apocalipsis 17, versículo 5, están esas mujeres, ¿cómo se les llama? In Openbaring 17:5 staan geschreven over die vrouwen. Hoe worden deze vrouwen genoemd? Se les llama Babilonia la grande, la madre de qué? Wordt genoemd De la ramera. Babylon, de grote hoer. Laten we zeggen. O Ja. sea que este remanente no se contamina con las doctrinas de Babilonia Dus deze overblijfsel ni con las vermengd, tradiciones. wordt niet vermengd met de doctrines van Babylon, y la otra que era, Tradiciones, no se contamina en de con tradiciones. tradities van Babylon. Ahora, yo no pude decir soy remanente cuando yo practico todo lo de Babilonia. Ik kan niet zeggen dat ik ben van de overblijfsel als ik in praktijk breng alles wat van Babylon komt. O sea que este remanente que se habla acá Dus deze overblijfsel die hier wordt gesproken, no se mezcla con la mundanalidad. mengt zichzelf niet met de wereldse dingen. Pues son vírgenes, dice aquí el texto. Kom? Pues son vírgenes. Ze zijn naakt. Oh, dat is zijn waarheid toch? Ze zijn naakt. Nee, zo'n virgen is. Oh ja, sorry. Ze zijn maagden. Ze zijn maagden, inderdaad, ja. La virginidad en la Biblia simboliza mantenerse puro, fiel. Dus de terugkeer van Jezus betekent schoon zijn. Sigamos leyendo el texto. Laten En we el verder versículo lezen 4. met het woord van God. En el versículo 4. In het vers 4. Estos son los que siguen al Cordero por donde quiera que van. Deze zijn, laat me kijken, versículo 4. Versículo 4. Deze zijn die het lam volgen waar het ook naartoe gaat. Estos fueron redimidos de entre los hombres como primicias para Dios y para el Cordero. Deze zijn gekomen uit de mensen gekocht, sorry. Ze zijn gekocht uit de mensen die als erstelingen voor God en het lam. Y en sus bocas no fue hallado qué? Mentira. Ja, in hun mond is geen leugen gevonden. Pues son sin mancha delante del trono de Dios. Want zij zijn smetteloos voor de troon van God. Interesante cómo se describe al remanente. Het is heel interessant hoe de overblijfsel wordt beschreven. Ahora yo voy a leer algunas citas del Espíritu de Profecía. Dus we gaan hier een paar citaten van de geestelijke profetie lezen. Donde habla la misión que tiene la iglesia en esta tierra. Waar wordt gesproken over de missie dat de mensen hier op aarde hebben.
En esta cita, Elena G. White habla específicamente la misión que Dios le ha dado a la iglesia en esta tierra. Hier in deze citaat, zuster Ellen White spreekt over specifiek over de missie dat God heeft aan de mensen gegeven op deze aarde. Voy a leer 3 citas del Espíritu de Profecía. Ik ga 3 citaten lezen van de geest der profetie. La primera está en el libro Eventos de los Últimos Días, página 43, párrafo 2. Deze citaat staat in het Spaans in Eventos de los Últimos Días. Dat is in het boek Jezus komt. ¿Cuántos tienen la aplicación de Elena G. White para teléfono? Wie heeft de applicatie van de zuster Ellen White op hun telefoon? Entonces, ¿Ya? el libro Aquí. Eventos de los Últimos Días, ahí está lo que voy a leer. In het boek van Jezus komt, in het Nederlands, daar staat de citaat de broeder ga lezen. Dice así la cita. Het citaat zegt als volgt. Los adventistas del séptimo día han sido elegidos por Dios De zevendaags Adventisten zijn uitgekozen door God, como un pueblo peculiar, zoals een heel belangrijke volk, heel speciale volk. separados del mundo, Apart gezet van de wereld. como el gran instrumento de la verdad. Als het grote instrument van de waarheid. Los ha sacado de la cantera del mundo Hij heeft het uit de wereld eruit gehaald. y los ha relacionado consigo En hij heeft het met zichzelf verbonden. ha hecho de ellos representantes suyos Hij heeft van hun vertegenwoordiger van gemaakt. y los ha llamado a ser sus embajadores durante esta última fase de la obra de la salvación. Hij heeft hun geroepen om zijn vertegenwoordiger te zijn in de laatste fase van deze wereld. Les ha encargado que proclamen al mundo la mayor suma de verdades, Hij heeft het aan hun gelaten om op de wereld de boodschap te verkondigen. verdades que se hayan confiado algunos de los mortales en esta tierra. Waarheden die aan sommige mensen is gegeven om te geven aan de wereld. Las advertencias más solemnes y terribles que Dios haya enviado alguna vez a los hombres. De advertenties, de verschrikkelijke advertenties dat God ooit heeft doorgegeven of gestuurd aan deze wereld. Ahora, dice otra cita, el conflicto de los siglos, página 357. Deze andere citaat kan je vinden in de grote strijd. La predicación del Evangelio no ha sido encargada a los ángeles, Het evangelisatie is niet gegeven aan de engelen, sino a los hombres. maar aan de mens. Noten, o sea que esos 3 ángeles de Apocalipsis es el remanente. Dus in de openbaring, de drie engelen van de openbaring, is de overblijfsel. Dice el comentario bíblico adventista, tomo 7, Bijbelcommentaar, boek nummer 7, tomo 7, página 995. staat erin. Laten we even. Tay kabel ay pau. La trapa di baje. Pero podemos seguir. Ela. Así terminemos, hermano, así terminemos. Okay. Sigamos, hermano. Está bien, hermanito, siga. Así siéntese, hermano. Siéntese así. Sí. Okay. Ja. Comentario bíblico adventista, tomo 7, página 995. Zoals ik zeg, Bijbelcommentaar, boek nummer 7, zegt het volgende. Dice así la cita. La proclamación del Evangelio es el único medio por el cual Dios puede emplear a los seres humanos Het verkondigen van het evangelie is de enige manier waar God mens kan gebruiken.
como instrumentos suyos para la salvación de las almas. Als instrument van hem om voor de redding van de mens. O sea que ese remanente es el pueblo de Dios predicando el evangelio. Dus als je van de overblijfsel bent, betekent dat jij moet gaan evangeliseren, het woord van God verkondigen. Ahora leamos la última cita, esta cita es más tremenda. Dus laten we de laatste citaat lezen, dit is nog sterker. Consejos para la Iglesia, página 104, párrafo 1. Deze boek gaat over consejos, Consejos para la Iglesia, página 104, párrafo 1. no sé cómo se dice en holandés. Déjenme buscarlo, hermanito. Even zoeken, omdat is even Consejos para la Iglesia. consejos. Advies voor de kerk. Advies voor de kerk. ¿Qué tomo? Consejos para la Iglesia, página 104, párrafo 1. Oké, dit boek advies voor de kerk. Kunnen we deze volgende citaat lezen? Vaya, dice así. Dios ha llamado a su iglesia en este tiempo Zeg het volgende. God heeft zijn kerk geroepen voor deze tijd. como llamó al antiguo Israel, Zoals hij de oude Israël had geroepen. para que se destaque como luz en la tierra, Zodat ze een licht mogen zijn voor, op de aarde. por la poderosa hacha de la verdad, Door de grote hakbijl van de waarheid. noten que ella dice que hay una poderosa hacha de la verdad y ahora ella habla de los mensajes de los tres ángeles. Zoals wij zeggen, er is een sterke hakbijl. En dat hakbijl is de drie engelen boodschap. Los mensajes de los ángeles primero, segundo y tercero Dus de boodschap van de eerste, tweede en derde van de drie engelen boodschap. la ha separado de las iglesias y del mundo, Heeft het, door deze boodschap is de kerk verwijderd van de wereld en van andere kerken. para colocarla en sagrada proximidad a sí mismo. Zodat hij deze kerk op een speciale heilige plek te zetten. La ha hecho depositaria de su ley. Kom? Le ha hecho depositaria de su ley. O sea, Dios ha dado su ley a la iglesia. Ha Oké, depositado la ley a su iglesia. God heeft dat kleine groep, of de overblijfsel, zijn geboden gegeven. Y le ha confiado las grandes verdades de la profecía para este tiempo. En hij heeft aan deze overblijfsel, of aan de kerk, zijn grote mysteries, zijn grote waarheden vertrouwd. Como los santos oráculos confiados al antiguo Israel. Zoals de heilige orakels, die werden vertrouwd aan de oude Israël. Son un sagrado cometido que ha de ser comunicado al mundo. Het is een hele heilige boodschap die moet gepreekt worden aan de wereld. Ahora, noten cómo termina la cita. Laten we zien hoe de citaat eindigt. Los tres ángeles de Apocalipsis 14 De drie engelen boodschappen van Openbaring 14. ¿Qué pasó, hermano? Ahora, noten cómo termina la cita. Laten we zien hoe de citaat eindigt. Los tres ángeles de Apocalipsis 14 representan De drie engelen boodschap vertegenwoordigt a aquellos que aceptan la luz vertegenwoordigt degene die dat licht ontvangen of aannemen. que aceptan la luz de los mensajes de Dios Dat de boodschap van God aannemen. y salen como agentes suyos para pregonar En dan gaan ze naar buiten om hoe zeg je dat, als mensen die naar buiten gaan brengen, het woord van God verkondigen. pregonar las amonestaciones por toda la anchura y longitud de la tierra. Om de boodschap op de hele wereld te gaan verkondigen. O sea que este remanente es el que predica los mensajes de los tres ángeles. Dus deze overblijfsel is degene die de drie boodschap engelen prediken.
Cuando Apocalipsis dice que hay 3 ángeles volando, eso es un símbolo del remanente. Dus wanneer Openbaring zegt er is 3 engelen die aan het vliegen zijn, dat is een symbool van de overblijfsel. O sea, para formar parte de este remanente tenemos que ser fieles Om deel te nemen aan deze overblijfsel moeten we trouw zijn y también proclamar este mensaje. en ook deze boodschap verkondigen. De lo contrario, ahora yo les hago una pregunta, hermanos, para terminar. Anders, ja, de broeder gaat een vraag stellen. ¿Qué pasará si nosotros apartamos el mensaje de los 3 ángeles de la iglesia? ¿Qué pasará? Wat zou gebeuren als wij de 3 engelen boodschap van de kerk zouden apart zetten? ¿Cómo nos llamaríamos? Hoe zouden we onszelf noemen dan? Dígame un ejemplo, un nombre, ¿cómo nos llamaríamos? Si quitamos los mensajes de los 3 ángeles de la predicación del mensaje adventista, ¿qué pasará? Hoe zouden we dit noemen als wij de 3 engelen boodschap apart eruit halen van de kerk? ¿Cómo nos llamáramos en lugar de adventistas del séptimo día? Hoe zouden we onszelf noemen in plaats van 7-daagse Adventisten? Hoe zou de kerk genoemd worden dan? Mormones, Dan zouden we Mormons zijn, testigos de Jehová, Jehovah's getuigen, pentecostales. Pinkstergemeente. O sea que el mensaje de los 3 ángeles es el sentido de la iglesia adventista. Dus de 3 engelen boodschap is eigenlijk de essentie van de 7-daagse Adventistenkerk. Es lo que nos hace diferentes. Dat maakt ons anders. Ahora, aquí va lo tremendo que voy a decir, hermano. Y esto quizás puede ser algo que es tajante. Oké, broeder gaat iets zeggen dat er misschien een beetje hard komt. Yo les hago una pregunta y respondan con sinceridad. Hij gaat jullie een vraag stellen en dan moeten we met de waarheid. ¿Cuántas congregaciones adventistas se quedaron solamente con el nombre? Hoeveel Adventistische kerken zijn gebleven alleen met de naam? Una hermana me llama, no sé de qué país era la hermana, pero me llamó y me dijo, hermano Rafael, me dijo, Een zuster uit een ander land heeft hem geroepen en heeft tegen hem gezegd: yo tenía 40 años hasta en la iglesia adventista y nunca me habían hablado de los mensajes de los 3 ángeles. ik ben 40 jaar in de Adventistische kerk geweest en nooit heeft iemand mij verteld over de 3 engelen boodschappen. Hasta que le escuché en su canal, me dijo. Tot die dag dat ik heb bij jouw kanaal, YouTube kanaal gehoord. Y así hay muchas iglesias que los mensajes de los 3 ángeles se han ausentado de los púlpitos. Dus daar heb je heel veel kerken waar de 3 engelen boodschap niet meer bestaat op het podium. ¿Qué es lo que hace ese hoy? Predicar 15 minutos y salen otra vez para la casa. Wat doet dat kerk van tegenwoordig? 15 minuten prediken en dan snel naar huis gaan. Yo le llamo predicaciones live. Hij noemt hen lichte predikers. Y eso es lo que le gusta a la hermandad. En dat is wat de men van houdt. Por eso, hermano, nosotros somos bienaventurados y dichosos porque estamos oyendo este mensaje. Maar daarom, mijn geliefde broeder en zuster, we moeten blij zijn dat wij dit soort boodschappen zijn aan het horen op dit moment. Así que, hermanos, pidámosle a Dios Dus mijn geliefde broeder en zuster, laten we God vragen para que seamos parte de ese remanente. dat wij een deel mag zijn van de overblijfsel. ¿Cuántos quieren pertenecer a ese remanente? Levanten la mano. Hoeveel van ons willen behoren tot de overblijfsel? Amén. Amen. Gloria a nuestro Dios. Mogen de eer zijn aan God. Hasta aquí llegamos, hermano. Oké, con la mijn broer. predicación. Tot hier zijn we gekomen, mijn broer en zuster. Vamos a terminar con una oración. Vamos a orar. Vengan Laten we conmigo. gaan bidden. Señor que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Lieve Heer die in de hemel zijt, uw naam wees geheiligd. Gracias por tu palabra. Bedankt voor uw woord. Gracias porque estuviste con nosotros en esta clase. Dank u wel dat u bij deze les met ons was. Bendice a tu pueblo para que seamos parte de ese remanente. Zegen uw volk zodat wij horen tot deze overblijfsel. Y podamos ser fieles en este mundo de rebelión y apostasía. Dat we trouw mogen zijn in deze wereld die rebels is en die ook in apostasie is. Gracias por tu palabra, Señor. Te lo agradecemos en el nombre de Jesús. Amén. Dank u wel voor uw woord. Dat vragen we in de naam van onze lieve Jezus. Amen. Amén. Amen.
Oké. Nou, we danken broeder Rafael Diaz voor zijn boodschap.